Iedereen kent het wel. Je loopt rustig over straat en dan uit het niets komt er een agent op je af om je scooters te geven en al je geld af te pakken. Daarom vandaag 23 smoesjes tegen de politie. Nee, maar meneer, ik kan de auto niet uitstappen. Daar ben ik echt veel te dronken voor. Oh, gelukkig. Ik ben ook veel te dronken om mijn boete uit te schrijven. Hoezo ging ik door rood? Heb je de modebladen niet gevolgd? Rood is het nieuwe groen, hoor. Ach man, het zijn kleine foutjes. En ik ben nu toch op weg naar mijn rijles, dus dat komt helemaal goed. Ja, meneer. Geen licht, hè? Nou, dat is het probleem eigenlijk niet. Ik heb wel licht, maar geen stopcontact. Kapot achterlicht, hè? Dat is €230. Wow, €230 is best wel duur voor een nieuwe lamp, hoor. Maar wanneer kan ik hem ophalen dan? Ik heb nu geen tijd om een bekeuring te krijgen. Ik moet nu naar de rechtszaal voor mijn vorige bekeuring. Sorry, man. Yo, man, sorry. Ik ben mijn rijbewijs vergeten. Ik ben aan het smoken met je tweelingbroer. Yo, man. Geluidsoverlast? Nee, ik heb er ergens last van. Toch bedankt, hè? Hoezo heb ik geen licht? Ik ben het licht! Dude, sorry. Ik was aan het luisteren naar mijn TomTom, maar ik ben nu verdwaald. Maar u heeft geen eens een TomTom. Je snapt het niet. Ik bedoel, Tom en Tom. Hoi, ik ben Tom. En ik ben Tom. Oh. Hoi. Ah, de geluidsoverlast. Ja, dat is mijn buurman. Die zit de hele tijd te zeuren dat het hier zachter moet. Heel irritant. Als je er wat aan kan doen, zou fijn zijn. Thanks. Ik weet dat je niet mag bellen in de auto. Daarom was ik ook handsfree aan het rijden. Hè? Slim, hè? Ja. Gaan we dat even opruimen? Nee, dan gaat het naar een vuilnisbelt. En die vuilnisbelt belandt in de oceaan ergens. Dat is pas natuurvervuiling. Dit is de boel schoonhouden, ja? Ik heb eigenlijk geen idee hoe hard ik ging. Dat zou je moeten vragen aan al die mensen die ik heb ingehaald. Hè? Nou, ik heb geen voorlicht, want mijn hond heeft mijn voorlamp opgegeten. Ik zou heel graag willen zeggen waarom ik zo hard reed, maar als ik dat doe, hè, dan zou ik je moeten vermoorden. Dat is niet lief. Aliens hebben controle over mijn brein. Ah, ik ben mijn bril vergeten, dus ik kan niet zien op de snelheidsmeter hoe hard ik ga. Nou, of ik hard ga. Oh, tering, Jantje zeg. Oh. Waar ben ik? Meneer, we kregen een paar klachten binnen over het geluid wat iets te hard staat. Ik doe. Ah, weet je, sheriff, deze cowboy en zijn stalen rost die zijn niet zomaar te temmen. This town ain't big enough for the both of us, dude. Oh. Sorry dat ik zo hard reed, maar mijn vrouw is zwanger. Maar meneertje, er zit helemaal niemand achterin, hè? Wat? Oh, kutzooi. Ik ben haar vergeten. Duurt, ik moet er vandoor. Sorry, ik spreek je. Succes met de bevalling! Mocht je meer smoesjes willen, koop dan het boek 1001 smoesjes, gevuld met 1001 nieuwe smoesjes. Linkje in de beschrijving om er een te bestellen. Geef deze video vooral ook een duimpje omhoog en deel deze video met iedereen op aarde die wel een smoesje kan gebruiken. Stuur hem door naar iedereen die in aanraking komt met de politie en iedereen die nooit in aanraking komt met de politie, zodat iedereen genoeg smoesjes heeft. Oh ja, en vergeet ook hier beneden vooral niet te abonneren voor de volgende smoesjesvideo. Bedankt voor het kijken, het duimpje omhoog en het delen van deze video. Tot volgende week zondag.